wordt er vandaag begraven? Niet. Dat maakt me niet druk om me. Nee? Nee. Prins Philip? Oh jongen. Flip? Ja, de goede man, 99 geworden. Nou ja. En ja, dat kan bijna niet anders. Want hij hong dit er gisteren ook al? Ja, het heeft er al langer te hangen. Oké. Dus een echte Engelsman in hart en nier. Ja. En woont hij Ja. alleen? Ja. Ik heb al zoveel geprobeerd voor een vrouw te krijgen, maar die bezeken me gelijk meer. Maar dan kom je gewoon steeds de verkeerde vrouwen tegen. Ja. Dan kom je misschien ook al op de verkeerde plaatsen. Nee, maar die zeggen zo, ik woon in Remun. Ja? En dan kom ik naar Remun toe. Ja? En dan komen ze daar met de trein daar aan. Ik denk, die kids als ze toch een Remun was, hoort ze toch niet met de trein te komen. Ja, toen moest ik wel nog naar dingen toe, naar, wie had het? Zag het echt. Ja? Ja, dat klopte ook niet. Toen gaan ze door met de in Hoensbroek. En daar had de familie wonen of de een of ander. Jongens, heel goed. En waar leert je die dames dan kennen? Op internet of zo? Nee, ik heb een datingsite gehad. Heb je zelf gehad? Nee, ik heb me aangesloten bij een datingsite. Ja. En dan ben ik tot daarna, wie al eerder een keer bij Sodemieter ben geworden, ben ik daarmee gestopt. Ja. En toen, nou, de ene keer kreeg ik weer een telefoontje. Privé. Ja, ik weet niet bij mijn deur, pak maar op. Ja, dan was dat Vromes. Die van Remun. Ja, dat was zogenaamd Remun woonde. Nee, ik ga er niet meer aan beginnen. Maar wie giet dat dan? Gij stond in Remun op die vrouw te wachten. Ja, En wat zit hij dan in zo'n geval? Kom maar naar het station of zo? ja, En dan komt hij er aan met de trein. ja. Dan neem ik aan dat ook eerst de vraag is van, wie zit dat? Je Ja, zegt- daar heb ik niet bij stilgestaan. Ik denk dat niet bij nou. Oh, Dat is mijn veilig. Maar ja, ik ben, zoals ze niet zeggen, maar ik ben nu in oktober 75. nee, dat zou ze niet zeggen. Nee, die schatten me allemaal 50, 54, 60. Wat is ook geheim? Dat je er veel jonger uitziet dan... Ja, dat weet ik niet, jong. Ik doe het zelf koken, ik doe alles fijn rustig aan. Dus, Leven als een monnik. ja. En, Geen borreltje, geen beer, geen ja, de alcoholvrij, ja. alcoholvrij. Nou, dat drink ik wel. Dat doe ik altijd bij de eten. Alcoholvrij biertje. Ja. Oké, en hoe is het met roerken? Daar ben ik een keer naar Maastricht naar het ziekenhuis moeten gaan, want ik heb 4 omleidingen gehad. Oh, En dan zei de dokter zo tegen mij, meneer Puts, wil u lang of kort leven? Ik zeg, dokter, heel lang. Dan moet u stoppen met roken. Nou, ik rookde bijna 2 pakjes shag in de week. Ik heb geen sigaret meer aangeraakt. Dat ik onmiddellijk gestopt. Zo'n meutje. dat zien die echte, hè? Dat Ja. zien de echte stoppers, Ja. die dat gewoon Kijk, doen. dan had ik de eerste leeftijd al niet meer gehoord, dan was ik er al niet meer geweest. Als ik door blijven vlammen. Nee. En is dat dan, was er wel eens drukker huurs als mensen die flink roerken, zoals jij dat ook deed, hè, 2 pakjes shag in de week, die dan stoppen, dat er een hoop rotzooi uit die lichaam komt en dat ze er een tietje slecht aan is en dat het dan pas beter begint te gaan. Nee, wie ik gestopt ben, heb ik er totaal geen last van gehad. Dus dat lichaam vanochtend had helemaal niet tegengestribbeld of zo? Nee, want ik ga nou drukker, ja, nu gaat dat dan niet meer, omdat dat dansen is, omdat met de corona gebeuren ligt alles stil. En als ik dan naar de danszal ging in Herkenbos, en dan kom ik, als ze dan nou s'avonds naar buiten gaat, godverdomme, dan staan ze in zo'n ruimte staan ze te roken. Ja. Nou, En dan moest ze dan doorheen, hè? en dan moesten we, ik denk, wie kent zo het geroken hebben als ze dat ruikt? Ja, Niet te geloven, man. ja, maar zo wordt het in omgeving vroeger ook. Ja. Dan stond meneer Puts ergens te zwamen en dan dachten die lui ook van, gadverdamme.
Nou ja, ik heb ook vroeger aan Zwamen gewoond. Oké, zwamen en zwamen. Ja. Mijn vader die woonde en mijn moeder die woonden in Zwamen. Wie heb je van Veuren, meneer Puts? Frans. Frans. Frans, dus het danszaaltje in Herkenbos, daar ging je nog altijd naartoe. Ja. Is dat niet ook een beetje de plek dan waar ze van zoiets zeggen van doorkomst leuke vrouw die tegen waar ze wel van de baan kent? Ja, dat was ook een moeilijk gedeelte. Oh, Maar ja, er zijn er altijd wel eens die wat een relatie met zich willen. Maar dan heb ik het ook eens een keer gehad. Toen was ik toch met een vrouw aan het dansen, want ik kwam mij geholpen voor te dansen. ja. En dan een vriend van haar, die kwam naar me toe. En ik was op een wc, die kwam naar me toe. En dan zei hij zo tegen me, ga niet met die vrouw in contact. Ik zeg, waarom dat niet? Ja, zegt er, omdat die besodemiet tot mensen. Ik denk, nou alweer. Dus je hebt het vrouwelijke geslacht even op een lieg beetje gezet. Ja, nu wel. Ja. Maar misschien, Frans, moet ik Frans zeggen? Ja. Misschien Frans, is het zo dat als je iets heel keer probeert en wils, dan gebeurt het niet. Of er komen de verkeerde, wat zo op die paard. Maar als ze dat dan op een gegeven moment losrusten, misschien komt hij dadelijk. En niet in een keer komt hij op die paard Frans. En dan... Ja, maar nu met de coronatijd is verschrikkelijk. Zit hij met de ganse welke dag, zit hij binnen maar gaat naar TV Oranje te kijken. En wat moest anders doen? Allerlei poetsen. Het TV Oranje is wel het Nederlandstalige lied. Hè? Ja. Door Helstig van. Ja. Daar kijk ik al echt naar. Hey, en dansen, ben je altijd een fanatiek danser geweest? Ja. Ja? En als het nu goed is, hier in Reuver is ook een danszaal geweest. Picaré. Ja. En daar heb ik toen nog opgetrooid als vader Abraham. Heb ik dat liedje gezongen. Ga nooit meer van huis voor je zegt, oh zoveel van jou. En dan had ik me echt verkleed, hè. Ik had de hoed op van vader Abraham. Ik had zo'n baard van vader Abraham. En toen was ik door dat liedje aan het zingen. Want die draaide dat liedje. En ik met de microfoon door, ik kwam door de zaal binnen. En toen zag je, daar komt vader Abraham uitgenodigd vandaag. En toen was ik me echt verkleed als vader Abraham. En dan kom ik binnen en was ik vergeten de microfoon aan te zetten. Nou ja, plankenkoorts zullen we het maar noemen dan. Hè? En wie zei dat dan? Was dat de eigenaar of zo die dat dan zei? Of, Ja. Oh, oké. Ja, dan was dat liedje opnieuw aangezet en de microfoon aangezet en toen ging je toch zingen. Ja. En toen kreeg hij toch een hoop applaus, dat liet hij zingen. Kijk. Dat was niet te geloven. En dan waren het nog een vrouw, dat zong door liedjes van Andrea Berg. Dat was een vrouw. Nou, dat kreeg totaal geen applaus. Hè. En weet ze wat toen die? Ja? Er zaten een hele dikke vent zat daar. En die hadden die met elkaar gesproken. En hadden ze gezegd, oh, je moet je maar een ander liedje leren dan altijd vader Abraham te zingen. Terwijl het Andrea Berg ook iedere keer dezelfde liedjes zong. Ja. En dan ging die vent tegen Rie zeggen. Ja, en toen moesten we er stoppen daarmee. En toen werd dat ook niet meer veel gezongen. Dat is ook bijna afgelopen toen. Dus de carrière van Frans Puts als vader Abraham was kort maar krachtig. Nooit een vrouw in die leven geweest, Frans? Was nooit getrouwd geweest? Ja, mijn vrouw is toen ik ben getrouwd geweest. Ik heb 3 kinderen. En die vrouw is gestorven. Ja, en daar ben ik met die 3 kinderen hier komen wonen. Dus dat is al lang geleden dan? Ja, want die wonen allemaal op zichzelf. En Danny die woont in Hengelo. En Rick woont in Remun. En Roy die woont in Wessem. Weet ze zeker dat Rick in Remung woont? Ja. Want ik ben er Ja, wel niet een paar keer dat ze met hem geweest. afspreekt en dat hij dan met de trein aankomt in Remung. Nee. Nee? Nee. Maar dus dan zussen de 2 zoons uit Remung en Wessem, die zussen regelmatig? Ja, die komen wel eens aan, toen komen ze nog wel eens eten. Want ik ben een hele geraffineerde mens op dat gebied. Is dat zo, hè? Ja, want ik heb goed koolbis. Daar sla ik genoeg in, hè. Ja.
En als ik dat dan eenmaal binnen heb, Ja? ja, dan maak ik die allemaal schoon, zeg maar sproeten of bloemkool. Dan maak ik die schoon. En dan kook ik die heel even af en dan gaan ze de diepvries in. Ah, even blancheren en dan, ja, oeh. En dan hoef ik alleen maar eten door de diepvries te halen. Ik hoef geen niks meer te kopen. Nee, want dan ben je alleen. Ja, nu ben ik alleen, ja. Ja. Maar nu doe ik het nog anders dan. Nu ga ik me allemaal die gerechten kopen, wie hokkennoedels en kip tandoori en kip siam. En allemaal die dingen. En macaroni en spaghetti. En dat kon ik dan iedere dag toch het van maken. En dan alles wat overgeet, dat gaat in zo'n ijsbakjes van Albert Heijn, heb ik toen gekocht. En dan gaat allemaal, maak ik een bord vol en dan gaat dat in het bakje en dan gaat dat in de diepvries. Het is dus niet zo dat Frans Puts 3 dagen achter elkaar kip Siam eet. Dan Nee. eet hij dat één dag. Iedere keer En de rest... elke keer ander eten. En ik hoef niks te halen, is alleen maar mik en yoghurt. En zo gaat. En boter, meer hoef je niet te kopen. Inderdaad, Frans. Ja. Heel geraffineerd. En dan helpt ze wel een beetje centjes over, hè. Want ik heb die gaat mooi, die gaat hij weg. Oh, Ik heb toch een ganse andere vuur. en waarom gaat hij weg? Ja, die heb ik ingeruild. Die is hartstikke goed, er is niks mis met de auto. Maar die wat ik nu dan krijg, dat is nog een hogere instap. Dat is nog makkelijker met over Ajalui. En die had maar 40.000 kilometer gelopen. Kijk. Ja, en die kostte 4.450 euro. En ik kreeg er maar 1500 voor die truc. Ja, moet je er nog 28,50 betalen. Wordt dat dan die laatste auto misschien? Ja, dat werd de laatste. Ja, zeker weten. Ja, of dat er pas 40.000 gelopen heeft. Ja. En ik riep zoveel leert. Hoe moest het nou aan? Nee. Ik heb er nergens heen noemen. Dat ding zit meer stil als dat er loopt. Dat is niet te geloven, man. Frans, ik vond het gezellig. Als zich nou leuke betrouwbare dames melden naar aanleiding van deze uitzending, mogen we ze dan doorsturen. Stuur ze maar door als ze maar eerlijk zijn.